Zoiets, geeft hij stokbrood bij hier, dat is betaling voor de salaris. De salaris nice. De wallen betaald. Van een derp. Cute, deze. Had je net gezegd voor de kerel aan de balie vanmiddag? Nee. Dit is van de fan aan de balie, best wel dik ook hè. Ja. Ik heb ze echt even wisselen, dus hij mag de portemonnee open. 400 euro. Wat? Ik zei nee, ik kan die niet wisselen. Oké, dat is geen moeilijk kieken, zo van waarom niet? Ik zeg zo, ik weet niet wie je eraan komt, maar dan krijg je en niet van de bank en al helemaal niet van ons. Ik vond toch echt een winkelkerk hebben hier? Ik vond het echt een winkelkerk. Wacht even gewoon. Dat is het moment van de dag. Ik denk dat dat laatst ook schietbaar hebt. Pestje kogum, 200 euro. Ja, daar is niks mis mee. We gaan die aannemen. Altijd jongens, maar ook niet zo gezegd. Nee, 200 ook niet. Ja, Fong heeft hij net aangenomen. Moest je Ja, dat controleren. mag Fong dus absoluut niet doen. Ja, ik moest dit controleren bij de infobalie natuurlijk. Ja, als iemand ook echt 194 euro moet betalen, Allah, en dan goed controleren. Ja, Ja, ik weet niet hoeveel het was, maar... 200 en 400 nemen wij die gaan niet aan. Weet je, ja, dat is steeds de sticker hè? Ja. We hebben ook de stekker eraan en waar Michael zit van als het allemaal werkt en we hebben zo'n apparaat of zo. Oh, bulldozer. 300 of 400. Oh hier, kom op, ik ben half uur. Ja, dat is echt niet een... Ah, helemaal doen. Jons spuurt er wel vaker met 100 betaald, dat wel. Leg een beetje door jongens. Ja, niet echt. Ik ben er serieus echt heel veel neer aan het scheten door. Ja. Ja, er zit een bulldozer onder. En dat Vier tasers, shit! Oeh, Dat is een shield. Wow! Dude! Wat is dit? Dit is niet normaal. Hoe kan alleen Bram Kuipers de gevel zien? Ik zie namelijk niet, ik zie niks in dat hokje waar ik stond. Oh, ik ben ontlutsen te zien. Dit was best wel sick. Oké, Maar goed dat we geen viewers hebben. Ja! Nou, kut boel, kom mee. Ook lekker op de grond. Dit jij dan? Wat Jongens, ben we hebben nog één op. Wat dan? Heat Street op hard. Heat Street op hard. Ik heb er volgens mij nog niet eens op normal gedaan, man. Oh, ik heb tegen solo op normal. Ik vind het ook geen leuk. Ja, ik vind het eigenlijk ook niet zo heel geweldig. Ja, dan moet geen maar beter het best doen, godverdomme man. Ach, schei je hoed, man. Waardeloze reet. Ach, schei je hoed. Kiki. Oh, Bram is er nog. Ja, dat dacht ik net ook, Bram. Vies man. Bram, doe het cashje, eerst even mezelf uppatchen. Prioriteit stellen, hè. Ja, get your priority straight, son. Pak ik met een paar chippies. Ik heb wel een follower. Is he Iggy's Piggy is following me now, you on Twitch. Dan stond hij allemaal op de nook. Ja, Oh, dat is best wel een campspot, net als Slaughterhouse. Zullen we Slaughterhouse zo even doen? Normal, zo. wat Hey? een hoeveel kill? Ja, hoeveel kill. Want er was de vorige keer toen ik die iets zo vast dacht als zo'n ding. Dat filmpje van 3 minuten heeft gehad. Goeie granaat. Hallo Shield. Ja, dat is wie, hè? Kijk hoeveel daaronder staan ook echt, hè? Wat er veel? Ja. Er komen nog steeds meer, blijf je eens even zetten. Die allemaal one-shotten. Headshotten. De taser zit recht voor je neus. Ah! Zit er een noob aan? Kijk ze skaten. Hoeveel headshots? 2 headshots er ook. Ik werd echt in de buff gereept, jong. Ik kan het niet anders verwoorden. Kom, Slaughterhouse, doe